Nee, wonder. En witse. Zo. En Willem. Tycho. Goed zo, Willem. Wonder. Tycho. No. Goed zo. Goed zo, Tycho. Tycho thinks it's very scary. Goed zo. Bella, Blomke en Boukje. And I think they know it from last year. Yay, weather! Doe maar. Hallo? Kom. Oh, why? Why? Rijntje en Sally. Okay. Did you open the fence? Hey.
Spidey. Hey. Zo, kom maar. Nou? Kom Boukje. Lamke, Boukje en Belle. Aw, Peach. That's your new grass. Why? Jek. Oh, Spidey, Glendy en Daisy. Bouke. Hey, Hebben we toch nog een keer yes. koralen sjoen? Dit is Corella. Hebben we toch hem nog een keer sjoen? Yes. Hebben we hem nog een Kom keer hier, sjoen? Taya. Oh, er is een oor, die is de baas op korallen. Hé, hey, kom eens. Nou, dit is leuk. Echt leuk. Hé, hey, korallen. Koralen. Hoi. Hé, hey, dat is gemeen. Hebben we toch echt nog een keer koralen sjoen? Kom, korallen. Maar nooit moest denk ik mooi. Dan moest ik koralen. Shit, Taya, ik ga nooit. Hier, daar zijn we opstaan. Korallen. Oh, daar komt die oor weer aan. Shit, die is de baas. Doja. Kom, gaan we samen korallen bijvoorbeeld, wat dat lukt. Is dat koralen? Nee, deze. Dat is korallen. Ik wil koralen. Ik is ooien. Ja. Maar korallen is een beetje bang voor die oren. Ik ben bang voor die wiet. Nee, die. Tja. Voor de baas. Hey. Oei. Oh, kom eens. Oh, Tja, korallen is bang voor die oren daar. voor die wieten daar. En die. Deze. Hey. Hey, was dat nou dan? Korallen. Korallen. Dat is net korallen. Waar is korallen? Daar is ze. Korallen zit misschien de hele dag op de ramen voor huis. Ja, En dan heeft ze toch een keer de sjoen. Nou is het kom eens, korallen. Hey. dat ze nou een beetje verdrietig. Ik denk dat korallen nou verdrietig is. Een beetje. Waarom denk je dat? Omdat hij dus nooit een shirt. Nee, dat denk ik. Kom eens. Hey. Daar komt ze. Yes. Kom gauw.
daar wordt ze nog aaien. Hé Coralle. Hey. Val heet hier. Oh. Hé, nou komt de baas er weer op. Ja. Shit, dan gaat Coralle weer aan de kant. Bij u is weer Coralle al de baas. Hey. Coralle. Nou. Komt hij samen? Met Coralle? Tje. Oh, daar komt de oren weer. Mislukt. Hey. Kunnen we nou echt hoeveel moeten Ja, kom naast me staan. Snel. Met Coralle. En daar is die oren van. Ja, maar dan is nog een filmpje aan. Coralle, kom. Zie naar de film. Nou, die Kom eens, Coralle. Hey. Kom eens heen. Ik moet echt gewoon een foto van Coralle nooit zien. Hebben we echt Coralle met vrouwen? Ja, leuk hè? De mem van Belle. Nou, die twee. Dat komt omdat ik erbij ben. Ik eet al een beetje vet, maar...
Neem we steen voor de camera. Gaan ze alle trui bij elkaar? Nee. Nee. Oh. En dan de potjes. Steen ik weer in het paad, hè? This is Fenna. Fenna loves horses. Kom maar, Rijsie. Spidey, Glendy. Dan wordt er wat. Ik draai wat extra. Ja. Nou, hij is wel vrienden maken, ja? Sally. Hey. Sally's due date is in about 4 weeks, I think. So not yet, but ik denk net dat het nog heel erg lang duurt. Er zal vast wel wat jetters komen.
Whoa. I think Sally rolled here. Jik. Hoi, Rijntje. Hey. Bellen, Boukje en Blomke. Rijssie. En Yveske. Okay, Yveske has to pee. Yes, it's a bit windy. Rijntje en Sally. Goed zo, Rijssie. En stappen. Goed zo. Eraf. Kom. En stappen. Eraf. Eraf. Let op. Galop. Galop. Maar. Oh. Stappen. Maar. Hallo? Goed zo. Nee. Stappen. Kom. En eraf. Eraf. En let op. Galop.
Eraf. Oh. Oh. Careful, please. Eraf. Oh. Eraf. Let op. Galop. Kom. Galop. Hey Yveske. Kom. Maar. Well, Yveske was a couple of times in the trailer, so now, come. Now we can go back. Come. Yeah. She did a great job. Yes. Blomke. En Kiki. En Bouke. Ja, kom. Goed zo. Braaf. Kom maar. Rijsie. Joeke. Kom maar. Goed zo. Well, I help. Zo Bella. Zo. Terug. Is dit filmen? Oh ja. Nou, terug. Nog een keer. Goed zo.
terug. Ja, weer. Voor bellen. Goed zo. Lekker, hè? Kom maar. Goed zo. Hoe lang heb jij mijn blomkes toen krijgt? Wil je horen? Dus het kind even dirty. Goed zo. Ja, oké. Goed zo. Ja, goed. Goed zo. Ja, goed zo. Kom maar. Ja.